De mensen die mij hier kennen in de buurt, die noemen mij soms Dirk de Stadshippie. Brussel is een dorp, een stad, een metropool, een land op zich. Maar Brussel is vooral liefde. Mensen, voertuigen, dieren, we komen allemaal redelijk goed overeen hier, hoor. Iedereen kent zijn plaats hier. Magnifiek. Brussel zit vol verrassingen. Iedere dag weer. Dat is zo... Hola. Oh. Dat is geen probleem. Opgelost. Hallo. Dat is een typisch geluid van de stad. Fantastisch, hè. Ik noem ze de heilige koeien van de stad. Dat werkt als het ware helend. Voor ons stadsmensen is een bus heel belangrijk. We moeten die koesteren. Ja, dat is liefde. Dat creëert een uniek gevoel van samen zijn. En kijk, voilà, ze hebben hun eigen strook. Hè. Dat is Brussel. Een obstakel op de busstrook, zo hoort het dus niet. Hier ga ik toch even iets moeten aan doen, vrees ik. Slecht karma. Zo zie je maar, het versperren van een busstrook kan ernstige gevolgen hebben. Zelfs onze tolerante hippie tolereert dit niet. Versper dus nooit zo'n busstrook. Ze zijn er enkel voor bussen, tenzij anders vermeld op het verkeersbord.